Autoschade Peter Brouwers. Kijk op peterbrouwers.nl. 6 wedstrijden na competitie en nog steeds wist SHH niet of de promotie naar de derde klasse kost weer bereik. Een zevende wedstrijd moest gewonnen worden op neutraal terrein tegen Venhorst om het allerlaatste ticket naar de derde klasse te bemachtigen. Maar alle eerder geboekte goede resultaten bleken al snel te vergeefs. Tegen Venhorst ging zo'n beetje alles mis wat mis kon gaan in de verdediging van Herten. 4-0 op het scorebord en de druim van promotie leek al snel vervlogen. Een sprankje hoop was er toen SHH vlak voor rust de 4-1 scoorde, maar 3 treffers in de tweede helft zou voor ieder ploeg een wonjer zijn als dat nog gerealiseerd was worden. SHH bleek in die tweede helft zich wel te herpakken, maar Venhorst bleek over een keeper te beschikken die de punten pak. Penalty dan voor Herten en de kans op de 4-2. Maar als alles tegen zit, dan scoort ze ook niet vanaf de stip. Herten bleef het proberen. Opnieuw de penalty voor SHH. Het zal dan toch niet tussen ook deze kans niet benut. Binnen. En dan is het 4-2. Maar de tijd begint te dringen. En langzaam maar zeker wordt duidelijk dat het Herten vandaag niet is gegund. Het slotsignaal en SHH verliest met 4-2 de finale. Venhorst is derde klasser. En terwijl ze het feestje vieren, staat SHH nog een veel te lang seizoen alsnog met lege hein. Teleurstelling ook bij trainer Theo Pansters. Goed, we hebben het gezien in Bezel, toen werd je er heel dun bij. Hier vandaag ging het helemaal mis in de openingsfase. Ja, we hebben in het begin, om welke reden ook, te slap zeg maar. Ze mochten te gemakkelijk met haar snelle spitsen, wat we wel wisten, mochten ze eruit komen. En ja, 4 bal op goal en weer zijn 4 goalen. En dan werd de afstand toch al groot. Kijk, we hebben vorige week wel goed gescoord, maar ze stonden achter compact. Dus dat lastig zou werden. Onderrust heb ik gezegd van, voor haar is het ook moeilijk. In cupjes hebben ze al gewonnen en nu kunnen we nog het terug doen. Ik denk de eerste penalty ook wel een beetje bepalend. Daarna de bal wat van de lijn werd gehaald. Dan hadden we nog gekend, maar er moest van wie komen en dan is het gewoon lastig. Heel jammer. Goeie no competitie gespeeld. Ja, en dan hoop ze ook een beetje dat ze de stijl kunnen afsluiten, maar het is helaas niet gelukt. Vorige week hebben we het heel goed gedaan en het is altijd maar afwachten. Maar goed, dat was voor de tegenstander ook. We hebben het goed opgepakt en goed gehoopt dat we vandaag te kunnen voortzetten, maar helaas niet gelukt. Er is een hele lange na-competitie, dat is eigenlijk geen wenselijke situatie, tenzij dat ze een winst. Nee, want er zijn alle spelers, één is op vakantie geweest, de aanvoerder komt terug, één is weer op vakantie. Ja, het is toch wel wenselijk dat ze de zaak een beetje bijeenhield. De tegenpartie had het meer, die had 1 chance in, de rest was vrij compleet. Dus de automatisme blijven dan gaat meer. Maar goed, dat is de situatie en er is nu weinig meer te doen. Voor de jongens in ieder geval begint het seizoen volgend jaar weer gewoon op 0 punten en mogen ze weer meedoen denk ik. Ja, een heel lang seizoen en ik hoop dat ze nu lekker de rust pakken. En volgend jaar moeten die weer met frisse moed er tegenaan en alle vertrouwen hebben in de kwaliteit die ze wel hebben. En dan gaat dat wel komen.